Dit is een bekende oefening voor keepers, maar een nieuw gezicht tussen de palen. Het is Robin Ruiter, ex-Volendam, ex-FC Utrecht, ex-Sunderland. Hij komt de groep met keepers bij PSV versterken. Ik heb een fantastische tijd gehad in Engeland. Daarvoor 5 mooie jaren gehad bij Utrecht. Maar dit is voor mij een mooie kans om gewoon in de absolute top te werken. En PSV is altijd gewoon een geweldige club geweest om tegen te spelen. En om daar nu zelf deel van uit te maken, daar kijk ik wel naar uit. Ja, vertel eens, wat zijn je herinneringen aan PSV als speler zijnde? Nou, zeker uit had je altijd wel het gevoel dat er iets te halen viel. Maar uiteindelijk ging je eigenlijk altijd met een nederlaag weg. We houden eens één bekerwedstrijd die we met 3-1 wonnen. En voor de rest altijd hele mooie wedstrijden gespeeld. Ja, wanneer is het balletje een beetje gaan rollen? Wanneer is contact gekomen tussen jou en PSV? Na een aantal weken terug is wel een keer contact gelegd, alleen toen daarna is het weer een tijdje stilgebleven. En eigenlijk vorige week toen ik landde van mijn vakantie op Schiphol, toen werd ik gebeld door mijn zakennemer dat we ergens in die week een meeting zouden hebben met John de Jong en Van Bommel en Hesp. Ja goed, en toen is het balletje gaan rollen. We hebben een uitstekend gesprek gehad deze afgelopen dagen, over en weer wat onderhandeld natuurlijk. En ik ben blij dat ik nu hier ben om te keuren en te tekenen. Bij Sunderland zat je een beetje op een dood spoor, als ik het goed heb. Dan meldt PSV zich. Wat zijn je eerste gedachten en wat zijn de afwegingen die je maakt? Ja goed, bij Sunderland heb ik zeker het eerste jaar een hele mooie periode gehad. Het was alleen een hele onrustige periode bij de club. Er kwam een nieuwe trainer en die nam zijn eigen keeper mee. Waardoor ik eigenlijk een beetje op een dood spoor belandde. Dat was wel een teleurstelling, maar goed, daar leer je ook weer van. En vervolgens kreeg ik meerdere opties om binnen Nederland, maar ook buiten Nederland te tekenen. Maar goed, weet je, een club als PSV, voorrond Champions League, altijd spelend voor het kampioenschap. Ja, dat zijn wel mooie dingen om mee te maken. En ik heb ambitie, mooie uitdaging voor mezelf. En wat ik zeg, om onderdeel uit te mogen maken van deze club, daar kijk ik wel naar uit. Ja, deel je ambities is. Ja goed, kijk, weet je, iedereen weet, Soet is er, Lars Unestal is er. En dan ben ik erbij en ze hebben gewoon een mooi keepersgroepje om met z'n drieën uit te vechten wie er gaat spelen. En tuurlijk snap ik dat Soet het fantastisch heeft gedaan de afgelopen jaren. Maar goed, op het moment dat er gevraagd wordt om te spelen, dan sta ik er. En ik ben nu inmiddels 32 jaar, heb de nodige ervaring. Dus op het moment dat ik er moet staan, dan sta ik er. En ik hoop gewoon zoveel mogelijk minuten te maken. Ja, is dat ook het plaatje wat voor jou geschetst is, dat Jeroen Soet er is, die is eerste keus? Of hoe gaat zoiets in een gesprek met de club? Ja, uiteindelijk is het gewoon de beste speelt en het lijkt me logisch dat Soet een streepje voor heeft. Die heeft hier de afgelopen jaren gewoon wat neergezet. Doet het fantastisch. Maar goed, iedereen weet ook dat Jeroen ook de ambitie heeft om een keer een stap te maken. Ja, gebeurt dat niet, dan gaan we gewoon met z'n drieën gewoon keihard vechten om elkaar naar een hoger niveau te stuwen. En hopelijk resulteert dat in een kampioenschap. En gaat hij wel weg, dan gaan Lars en ik gewoon strijden om een plekje onder de lat. En dan gaan wij elkaar naar een hoger niveau sturen. En uiteindelijk is het eindresultaat het belangrijkste. En dat is gewoon kampioen worden met PSV. Ja, waar kijk je het meest naar uit het komende seizoen, de komende tijd? Ja goed, kijk, alles is natuurlijk nieuw. Werken met Ruud Hesp, dat lijkt me gewoon mooi. Want ik ken hem al een aantal jaar. Heb heel veel positieve verhalen over hem gehoord. En ik denk dat hij me weer naar een hoger niveau kan sturen. En al vrij snel gaat het om het Echi. Ik bedoel, 23 juli is het Basel. Vervolgens de Johan Cruijffschaal, dan weer Basel. En we moeten proberen om die Champions League te bereiken. En dat is de eerste uitdaging.